zijn Mien Kous, Piet Staal, Jan Daf en Tinus TV. We zijn 16 jaar en we zijn met ons werk heel tevreden. Om 5 uur vrijdags beuren, alweer een week voorbij. Geen baas die meer komt zeuren, want het weekend is van mij. Wij zetten de radio meestal op Hilversum 3. Je hoort wel geen zak, maar wie let daar nou op, zeg op wie? De machines staan te bonzen, alweer een auto klaar. En je oren blijven gonzen, maar wie vindt dat nou raar? En Je weet wat je hebt en je hebt wat je weet en alles dat staat vast. En je maakt je geen zorgen, je scheidt op de rest, want wij zijn aangepast. En je weet wat je hebt en je hebt wat je weet en alles dat staat vast. En je maakt je geen zorgen, je scheidt op de rest, want wij zijn aangepast. die 8 uur per dag, daar komen we echt wel door. Scooby-Doo, Scooby-Doo, Dan zijn we moe, doen we niks, want daar is de avond voor. Scooby-Doo, Scooby-Doo. Als iets je niet bevalt, spreek dan je baas maar aan. Niet dat het iets verandert, maar het voelt zo heerlijk aan. We werken voor de poen en ze zoeken het dus maar uit. Scooby-Doo, Scooby-Doo. Dat gezwam over werkende jeugd komt je oren uit. Scooby-Doo, Als er echt iets moet veranderen, nou dan doen ze dat maar zelf. Als wij maar koffie krijgen in de pauze van 10:30. En je weet wat je hebt en je hebt wat je weet en alles dat staat vast. En je maakt je geen zorgen, je scheidt op de rest, want wij zijn aangepast. En je weet wat je hebt en je hebt wat je weet en alles dat staat vast. En je maakt je geen zorgen, je scheidt op de rest, want wij zijn aangepast. En je weet wat je hebt en je hebt wat je weet en alles dat staat vast. En je maakt je geen zorgen, je scheidt op de rest, want wij zijn aangepast. En je weet wat je hebt en je hebt wat je weet.